Leg even het systeem met je bordjes uit eerst. Even kijken. Nou, we hebben bordjes gemaakt en als het ja is, hebben we dit. Marcel. Is het scheten? En als het nee is, is het dit. En dit is het einde. Begin. Ja, begin, maar het eindbordje. Ja? Vraag 1. Als we alle CO2 uit de lucht filteren, kunnen planten dan nog groeien? Filteren. Ja. Hebben planten dan CO2 nodig? Ja, nee, dat is makkelijk. Rutger, kijk een beetje moedeloos naar zijn bordjes. Help. Hij mist een vraagteken. Ja. Geen idee, die zit er niet bij. Maar kan dat? Ik ben bang voor een goeie. Hebben ze CO2 nodig? Volgens mij niet. Iets harder discussiëren. Volgens mij niet. Er zit wel van natuur CO2 in de lucht. Dat wel. Als ze het nodig hebben. Wat nemen planten in, wat ademen ze hem uit? Ja, stikstof. Neem ze op en dan. Maar CO2 is toch geen stikstof? Ja, ze maken ook weer zuurstof. Ja, waarschijnlijk wel als jij het vraagt, maar. Nee, ik heb ook geen idee, maar ik probeer een. Beetje gesprek op gang te houden. Volgens mij niet. Nee. Nee, ik heb geen idee, dan doen we gewoon nee. Oh. Is aardwarmte een fossiele brandstof? Nee. Nee. Warmte is geen brandstof. Nee. Als er meer auto's op waterstof rijden, ontstaat er minder smog in steden. Ja, dat is wel waar. Smok is uitlaatgas. Ja, waterstof. Jij zei gisteren of zo dat als waterstof verbrandt, dan weer gewoon water wordt. Ja. En dan verandert het in wolken en dan wordt het verandert in regen. Dat ook niet. Dus er ontstaat er minder smok, ja. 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 Laatste vraag. Voor het milieu is het beter om een t-shirt uit Azië te kopen dan een t-shirt uit Nederland. Nee, maar jij moet ook weer naar Azië toe. Ja, het moet hierheen worden verscheept. Ja, en dat kost ook weer. Maar hebben wij hier in Nederland materiaal om t-shirt te maken? Waar wordt t-shirt? Katoen. Maar ik denk dat ze in Nederland wel katoenplanten kunnen bouwen. In kassen. Ja, dat hebben ze. Ja, dus dan is het beter om een t-shirt in Nederland te kopen. Dan hoef je niet te verschepen. Dus nee. Dus nee. Nee. En. Einde.